Aan Gerard de Jong, Oude Beelddijk 662, 90, 79 NA Sint-Jacobi-parochie. Datum 25 juni 2019. 25 juni 2019. Betreft uitgeversovereenkomst. Geachte heer de Jong, onlangs hebben wij gesproken over een door u te schrijvende roman. Tijdens dat gesprek heb ik aangegeven dat ik graag uw boek in mijn fondsen zou willen onderbrengen. Officieel papier, hè? Het is net samen wat, het is serieus weer. Met deze overeenkomst bevestigen wij onze samenwerking. Dit voor de uitgave van uw roman Een vermoeden van blauw. Werktitel. Presentatie staat gepland voor de zomer van 2020. Als uitgever zal ik zorg dragen voor de opmaak en vormgeving en het laten drukken van het boek. Daarnaast zal ik zorgen voor een presentatie. Dit samen met u. De distributie via de Friese Boekhandels en het Centraal Boekhuis. En het promoten van het boek. Bij alle activiteiten nodig voor het ontwikkelen en uitgeven van het boek zullen wij regelmatig overleg hebben. Met vriendelijke groet, Eddy van der Noord, uitgever, Gerard de Jong, auteur. Welkom alle heren bij de presentatie van uiteindelijk Blauw van Dagen, Gries van Onrust, een werkelijk schitterende roman van Gerard Sinhol. Even een paar dingen vooraf. En ik begin met een hele vervelende opmerking voor de meesten die oude ziel en dit pand een goed het dragen. Het is jammer dat Auke er net bij is, maar die is druk met de standpadhekje. Maar daarachter hing het een boert in het plafond van de leesclub ledige uren nuttig besteed. De oudste vereniging, de oudste leesclub van het land. Nou, dat is dus net zo. Ik heb hier het herkregen van een uitermate betrouwbare archivaris, Moderata Durand, dat is een leesclub in Jouwert, en die is van Santje 92, en dat is verstaan dat die van Santje 92 is. Dat ledige uren nuttig besteed van oude ziel van Santje 92 is, dat is net gebaseerd op archiefstikken, maar dat is gebaseerd op neem het een overlevering of een legende. Ik zal dat verder net bestrijden, maar ik voel het toch mijn plicht om het hiermee weer te melden. Goed. We binnen uw 26 november 2022. Dat is 1246 dagen na de overeenkomst die wij zetten had Gerard. 128 weken, 40,9 maanden, Australië 41 uur. Beste Gerard, 1246 dagen. Wil u daar straks in die verhaal even op rondkomen? Hoeveel dagen zo? 1246, ik heb het nooit teld. Ze waren allemaal blauw. Ik heb er krijg wat nooit gelezen van. Ik had nooit contracten als Sabbat. En nou, een roman met een goede vriend. Maar ik een uitgeversovereenkomst tekenen. Krijg als ik net te betrouwen ben. Een contract veelt voor mij als een moosje van wantrouwen. Maar ik hield waar ik oorgeheerd had. Ik had de hoer gewoon over het strutsen. Het binnen voor mij 3 jaren Gries van onrust. Maar een enkele blauwe dag. Maar ik hoop vertrouwen in die. Ik zie die mooie beeldse roman als een stip op de beeldse horizon. Maar ja, de horizon is op het beeld erg voor je voet. Gries van onrust, dat best hoe ik best Gerard. Maar ik weet dat je toch als kroer vaak tocht hast van wat die uitgever ook denkt, die roman die komt er. En zij is het. Ik neem hem even mee terug die 3 jaren van Gries onrust en die enkele blauwe dag. Gerard werd in 2009 nog wel de Oude Beeldijk, noem het 662. Een heel iets dikhoeske aan de noordkant van de dik. Op een jong in oktober woon ik naar Gerard daar. Auto aan de kant van de dik, de smelle dik, nou je weet het wel daar. Daar zie je dus in die grote stoel, en wie is het helder over die stoel. Dit is een dictaat om je levende Mirjam. Die stoel met, want je weet toen in hoe les van, mat wij de lapen geest met of net, en die enige voorbeeld waren we die stoel die met. Nou, ik kan je vertellen, in Ljouwert stiert die stoel van Gerard en daar mij dat niet in komen.
Zelfs ik net. En Hendrik ik net. En Mirjam ik net. Wat dat betreft, het is inderdaad een dictaat. Ik ben naar Hoesta, naar oren van die jong. Ik ben mij van neer bewust. De volgende dag, ik ben naar mijn auto toe. Wat ik zie, hier ik nog niks jongen. De zijkant van mijn auto wie werkelijk één grote smartpartij van modder. Hier naar de bouwboeren met harde grote machines en trekkers langs mijn auto rijden en samen mijn auto vol spuiten met harde modder. Een grote schande. Dit jou geen paspoort uit jou verstaan. Wat zie ik? Voor mij als ereburger van het beeld. Een schande. Ik, ereburger van het beeld, zul je hem denken? Ja, ik ben ereburger van het beeld. Dat wist je ook net, hè? Nee, ik ben er naar ja. In 2020, maart 2020, ben ik benoemd tot ereburger van het beeld. Dit voor mijn verdiensten voor de Beeldse taal en cultuur. Een enorme eer voor zelfs. En verantwoordelijkheid. Het wie Gerard zelfs, die mij de speld op mijn groentje omgebracht had. Ik moet trouwens zeggen, het wie een heel zuterig speeltje. En door rappers van, nou, er komt nog een oorkonde en er komt nog een mooi bedrag. Maar dat zal de wethouder regelen. Ik ga niet van jou jet, maar misschien kom je ook daar direct weer op rond. Ja. Ja, oké. Goed zo. Dat is al lang net zo via Gerard. Die inzet en verdiensten van de Beeldse taal binnen nog maar in een beginstadium. Maar met deze Beeldse roman zet toch een hele stap in de goede richting. Oer het belang van de Beeldse cultuur en taal trouwens prutsen. Er zit hier iemand in de zeel en die zult direct wat vestjes als jongen, Jan de Vries. Daar zit er. En die heeft de Beeldse cultuurprijs gewonnen. Nou, een groot applaus van Jan. Zonder gekheid, dit boek is van groot belang voor de Beeldse taal. Taal wordt levend houden door mensen die de taal spreken. Zoals hier op het beeld. Maar zonder literatuur, zonder binnenboeken giet een taal deel. Ben wat in haar memetaal binnenboeken lezen kennen. Zo ontstaat de baan met de memetaal en bloot de memetaal lipjend. Deze roman is voor de ouderen, maar het belang van dit boek is hetzelfde. Blauw van dagen, gries van onrust is een werkelijk prachtig schreeuwende roman over weemoed en leefde voor het beeld. En langs me en noord om de eerste te gaan. Voort van het beeld. Voort van het beklammende gevoel der deel van u te maken, die zelfs last rukken van juist dat veilige gevoel. Haat er als spullen had het er maar moeilijk mee. Herinnert het woord al? Dat moet je hem zelfs wel lezen. Gerard, ik heb genoten van die schroefstiel. Over de opbouw van de roman hebben wij meerdere keren indringend sprutsen. En ik zeg hier eerlijk, ik had er best wel wat nodig gehad, zo nou en dan. Maar de indeling in de verschillende haatstikken leest heel fijn. En die taalgebruik is echt geweldig. De zuster zal meer over vertellen, maar ik neem 3 voorbeelden om de meesten hier vast in een goede stemming te brengen. Het eerste voorbeeld vond in soms een geweldige stilisme. Ik lees een paar regels voor. Het gaat door Henk, beste maat van haat, persoon Sierts. Maar hele kleine lettertjes trouwens. In mijn bril. Ik ga het zelf nog eens uitbracht. Nou, ik doe maar een lietstikje, meer kan ik het lezen. Henk voelde hemzelf decimeerd. Grote parten van wie hij waar of dacht feest te hebben, waren in één weg verdwenen. Hij leek wel krompen. Het leven had hem te hiet wassen. Nou, die zin, het leven had hem te hiet wassen, dat is gewoon geweldig. Gerard. Ik lees dat heel graag. En dit is maar één voorbeeld, er zitten heel veel van dat soort prachtige mooie zinnen in. Het tweede voorbeeld is van hoe ondoordwaardelijk als een schrouwenkest. Een sfeerbeschrouwenkest. Als lezer zocht jou het tafereel van jou. In het voorbeeld wat ik zou nemen, had Siert en zijn vrouw Ilse een peteer over een expositie van Siert in Amsterdam. En Siert wilde graag een nacht heen. Maar Ilse won het, want dan is Hanna, haar famke, zou dan een thuis wezen moeten. Niet te veel spoilers, hè? Ik ben nou aan het Gerard. Ilse had nooit over haar famke Hanna. En tijdens dat hele peteer wat ze hadden, jij op de achtergrond, maar luid en duidelijk in de holle, Hanna's jongen. Viva Fo, Viva Fo, Viva Fo. Die steeds erin, Gerard. Meest ik hem net hoe ze. Het derde en laatste voorbeeld is de romantisch kasteel. Ik weet net als het alleen op papier romantisch bent. Vaak valt zo de medium ik les mij.
Misschien kent u hier wat hoe ze trekt. Het gaat hier over Amaya, de Baskische leefde van Siert. Ze jet een liedje op de radio en zongt mij. Siert vraagt haar wat ze zongt en ze antwoordt: ik zou voor die elke nacht de maan stelen. Als dat geen bier en romantiek is, Gerard, prachtig. Gerard, wij zijn er beide grijs van worden, maar Joert is het nooit blauw. Blauw vandaag. Al binnen de 1247 dagen stond hij iets in betere witning. Wij waren beide romantici. En hier beide met één stip. De roman, die komt er. Ik al weer de gedachte soms gespeend van elke realiteitszin. Als uitjouwer en als leraar is ik blauw vandaag en grijs van onrust. Is een blauwe perel in het grijze beeldse landschap. Gerard, vreun, tegen lokweesken en geniet je ervan. Als ereburger binnen Grutspartij. Geer staat er ook, mijn jongen, en op naar de volgende blauwe als grijze perel. Afsluitend, ik heb 3 cadeaus. De eerste is trouwens net voor die. Dus blijf maar even zitten. Ik wist het. Daar bestaat altijd de man van Mirjam. Altijd in het skaat van die succesvolle vrouw-vriendin. Joert is het oors. Joert bestaat Mirjam, de vrouw van Gerard. Joert zie je stok in het skaat. Maar kom toch maar even naar voren, als Graus dus onderlopen. Ja, dat is het. Ja, ik heb wat moois. Joert is het Gerardsen dag. Gerardsen blauwe dag. Maar voor die en voor mij als Graustus is er maar één blauwe dag. En dat is 21 februari. Zeker. En ik ken Sint-Pieter persoonlijk. En hij had mij vanuit Spanje een prachtig mooi cadeau leveren, speciaal voor Mirjam. Dus dit is voor die, maar geniet je het tegen mij Gerard. Oh, wat leuk. Ach, Ja, dat is een bijzonder man, Sint-Pieter. maar Sint-Pieter werkt bij Hart op Schouders. Foto. Ja, geweldig. Dankjewel. Mooi. Dankjewel. Het tweede cadeau is wel voor die, dus kom er even naar voren. Het is een oortinken van een van mijn mooiste projecten. Het poëtisch kunstproject met de naam Isbaan in de Maaitiert. Prachtige schilderijen van Freun Hendrik. Melancholische foto's van vriendin Boukje Venema. En gedichten van Albe Frieske topdichters. Waaronder Doorn. Gerard, jou het een mooi plakje. Oh, prachtig, prachtig. Dat is een strofe uit het gedicht wat Gerard Skreun heeft van het boek. Hij had even boeken bij. Ik gooide de houtjes aan de kant en stroffelde de ijs eruit. Meer mooi iets jaren in. Dit is het boek. Prachtig mooi boek. Je bent er maar een heel veel van. Je bent direct de cape. Alleen maar trouwens, als je een boek van Blauw Vandaag een cape, dat is een koppelverker. Voor de rest kan je het niet. Geweldig. Mooi. Blok in de stingen. Ook namelijk? Maar het tweede cadeau is ik voor die. En dat is het meest bijzondere. Is maar heel iets. Heel mooi inpakt. Fries papier. Ik heb nog geen beeldpapier krijgen. Dit keer heb ik het zelf inpakt. Meestal dat Henriette had. En dan is het nog mooier. Maar ik vond het ook heel keurig. Pak het maar even uit. En dan zit ik het direct even in het taalachje. Zeker doen. Ja. Is het goed inpak? Ja. Dat blijft lang. Ja, wat is dat? Ik zie een houtje. Wat een scheef afsneden houtje. Ja. En stikje uit mijn boek. Ja, het kennis is dat een van je een boek heeft. Daar straks een stikje het mist. Dan maak je hem dit er even bij je vers plakken. Maar dat is een detail. Dit zou je eigenlijk niks. Nou, nee, ik ben niet gelijk. Nee. Ben niet gelijk Maar het zeggen. wie het probleem is, ik heb mijn deadline net hellen. En dat is iets wat mij wel bekend voorkomt. Ja. Ja, En, dat komt je wel vaak bekend voor. Het stukje hout, dat refereert naar Erik Heren. Die vanwege corona er helaas net is. En het stukje papier, dat verwijst naar Wietse. Wietse vat me, is Wietse er? Nee, natuurlijk wist het er niet. Godverdorie. Nou, in ieder geval, Erik Heren is een houtkunstner. En Wietse Fatma, die kan alles met drukken, papier, etc. En meisje in trein, meisje bij iets, was toch heel mooi financist. Maar dat is even, het is er net clear. Moest dat dit niet waarom hè dan? Hoort dat Nee, er niet bij? dat is een, nee. Die mag wel, maar die kan ik nog verkeerd. Ja, niet meer. Ja.
Goed. Dankjewel, jongen. Ja. Nogmaals, ik sting het echt als, soms kijk ik als Grutske Utjouwer. Het is een schitterend mooie roman. Ik hoop wie dat in de komende jaren nog eens een keer iets op papier zetten is. De schroefstil is er. Keep je al hier het boek zoeken ze. Dit is mijn verhaal. Direct hebben we de vrolijkheid van Jan. Maar ik helemaal vergeten het programma even te vertellen. Dat is nou even dan. De middag begint met een verhaal van mij. Het is gecreëerd. Dan zal Jan even wat spelen. Dan komt de wethouder ontwet. Zie ik wel een goede volgorde. Ja, goed. Ja, best. Ja, en nou je wethouder Jan. Je hoort wel kwad, hè? Zal Jan werden de vestjesjongen. Dan komt Gerard zelf even. Nee, dan komt een interview met Gerard en zijn broer Johan. Dat vindt plaats hier in het café. Dank Hendrik voor de inrichting van het café. Waar is Hendrik? Hier wel? Nee. Godverdorie. Wij is toch van vrienden? Ja. Goed zo. Na het interview zegt Jan met een vestjesjongen. Dan zal Gerard zelf even een liedse taspraak horen. Of een lange taspraak. En dan zal het eerste exemplaar uitrekje. Het laatste werd zo'n Jan, mijn vestje. En ik stuur daarna de midje af. Nou, komt wel goed. Jan, het podium is voor jou. Dank u wel. Hier in het land van taal draait het om het leven, voor zolang het duurt, aan in ons diepste wezen, verankerd in ons hart, met liefde en met troost, dragen wij het uit, aan ons dierbaar kroost, oh mij, oh mij, Italië is van mij, oh mij, oh mij, Italië is van mij, hier in het land van taal. Vraag je niet waarom, hier is alles recht, ook al klinken woorden krom. Laat de lettergrepen klinken, de taal van ach en wee. Zwelgen en verdrinken in een literaire zee, oh mij, oh mij. Italië is van mij, oh mij, oh mij. Italië is van mij. Hier in het land van taal hebben wij de regels geschreven. Hier in het land van taal, binnen woorden om het even. Dus droom maar met mij, in die eigen woorden. Verlogen niet die akkers, want heb is al geboren, oh mij, oh mij. Italië is van mij, oh mij, oh mij. Italië is van mij. Hier in het land van taal hebben wij de regels geschreven. Hier in het land van taal binnen woorden om het even. Dus droom maar met mij, in die eigen woorden. Verlogen niet die akkers, want hij is al geboren, oh mij, oh mij. Italië is van mij, oh mij, oh mij. Italië is van mij, hier in het land van taal. Italië is van mij, oh mij, oh mij. Italië is van mij. Dankjewel.
dan ga ik hier even achter staan. Mijn naam is Jan Dijkstra. Ik ben inderdaad wethouder van taal en cultuur. Die van Noordzij krijgt ereburger, weet ik niks van. Moest even rondkomen, hij moet ook naar geld van de gemeente hebben, weet ik ook niks van. Laten we daarmee beginnen dat ik er eerst een onderzoek naar instellen laat van Noord. Dan zien we wel even bij u uitkomen, ja? Ja, daarom noem ik het ook zo even. Ik denk, laten we het zo maar beginnen. Maar fijn dat ik hier even sta, maar mijn naam is Jan Dijkstra, zoals ik zei. En ik ben wethouder in een gemeente die de gelukkige bezit is van 4 talen. Ik krijg prachtig bezongen een van die talen door Jan, dat ik geweldig. En taal, wij zijn grootschappen verschillen, want dat geeft verscheidenheid. Dat geeft kleur en dat geeft identiteit. En elkaar daar weer over verstaan, dat geeft weer verbondenheid. Dat is het mooie van de taal. En wat is het dan mooi? Dat er literatuur is in een taal. Dus ik kreeg ook al even aangeven. En dat er mensen binnen die dat ook schrijven. En vandaag is daar wat mij aangaat een mijlpaal in bereikt. Op het beeld ben een prot mensen, ik moet dat ding er even dichterbij hebben. Ben een prot mensen doende met hun taal. Het beeld. Prachtige meentaal ontstaan in de geschiedenis. Het beeld geeft ook kleur, identiteit en verbondenheid. En daarvan is Gerard de Jong. Eén daarvan is Gerard de Jong. Hij heeft er zelfs werk van gemaakt. Hij heeft er zelfs zijn werk van gemaakt. En daar maken wij als gemeente dan weer dankbaar gebruik van. Maar daar gaat het vandaag niet over. Gerard is al wat jaren aan het broeden geweest over het schrijven van een boek. Broeden en uiteindelijk ook doen, dat is een groot verschil. Zo konden wij lezen dat Gerard in 2017 een tijdje in Baskeland zat. Daar even los van de dagelijkse beeldse werkelijkheid. De verbondenheid met het beeld, ja, die kan ook wel eens wat beklemmend wezen. En zien hoe de Basken met hun taal en cultuur omgingen, dat deed wat met hen. Daar kregen het idee om een roman te schrijven, dat kreeg daar een vaste vorm. En als vanzelfs moest dat in zijn eigen taal, het beelds. Ik las het gebruik van die eigen rauwe beeldse taal is voor Bilkens een feest van herkenning, las ik ergens. En zo las ik ook, dat vond ik ook wel mooi, dat het schrijven van zijn memetaal hem nog niet metviel. Want dat geeft mij, als beginnend schrijver in het beeld, ook nog even wat hoop, zou ik maar zeggen. Maar het verhaal, waar gaat het verhaal over? Ik citeer even de flaptekst. Siert Lautenbach, op en top Bilkert, is een kunstschilder die met zijn beeldse landschappen de top bereikt heeft. Hij is succesvol, maar komt op een dood spoor terecht. De nooit ophelderde dood van zijn huid begint er hierbij meer en meer te plagen. Als hij een unieke kans krijgt om 3 maanden in het Baskeland aan het werk te gaan, grijpt hij die als een reddingsboei aan. De volgende zoektocht waarbij zijn identiteit, gezin en zelfbeeld op een helling komt te staan. Blauw van dagen, grijs van onrust is een roman over identiteit. Over de wens één te wezen met daar weet je wegkomen, tegenover het diepe verlangen je er los van te maken. Wat een mooi gegeven voor een roman, zou ik zeggen. Het is een boek worden over identiteit. Over het padwezen van een lokale gemeenschap. Wat we hier in het beeld binnen, wat we met Waardhoeken proberen te wezen. Over wutteld wezen. Maar krijgt zo goed over de stereotypen die erbij komen te kijken. En die je niet zo lang altijd bij voelen kennen. He? Bij gelijks overdreven aanzetten tegenover anderen, ik noem maar wat. Dat kan ook heel beklemmend wezen. Maar daar heeft elk zijn eigen gedachten bij. De titel van het boek komt van een tegeltje dat vroeger bij zijn paak en beb aan de muur hong. En nou bij hem. Deed mij denken aan bij mij thuis. Ik had een schilderij bij paak en beb, bij opa en opoe in mijn geval aan de muur. En dat hangt nou bij ons aan de muur. Een herinnering die blijft. En dat tegeltje, dat nou uitmondt in een mooi boek bij Gerard, is natuurlijk fantastisch. De tekst van dat tegeltje intrigeerde hem altijd. Was ook wel eens wat dreigend voor het kleine jonkje, hè? Dat grijs van dagen. De dualiteit ervan, dat mooie van die blauwe dagen, kon zomaar weer voorbij wezen. En dat zit bot in het boek en het belichaamt zie het zijn eigen zoektocht. Dat is waar dit over gaat.
Die zoektocht, ik maak het niet te lang hoor, want daar had je ook nog even aan refereerd, dus ik kan er 3 bladzijden zien, dus dat komt goed. Die zoektocht zal voor de meeste mensen op zijn meest herkenbaar wezen, denk ik. Zeker als het dichtbij komt en daar komt de taal weer om de hoek. Als het dichtbij komt. Daarom ben ik heel blij dat er nou een roman is in het Beelds. Er is al een prot geschreven in het Beelds. Gelukkig zou ik bijna zeggen. Daarmee houden wij een taal. Je houdt hem levend met praten, maar hij heeft ondersteuning nodig van schrijven. Daarmee houdt een taal leven en het is een stimulans om deur te geven aan ons kinders. Want die kun je er in metnemen. Dat diezelfde rijkdom van de taal ervaren kennen. Taal wordt nog waardevoller, zeg ik wel eens, als die verboden wordt. Liek als het Baskisch door Franco. Dan wordt een taal ineens belangrijk. Liek als het Luxemburgs door de Duitsers. Toen werd de taal daar ook belangrijk. Dat ervaart elk weer, dan ervaren we allemaal weer de waarde en de rijkdom van onze eigen taal, want dan komen ze aan je eigen. Ook dat heeft Gerard daar in Baskeland ervaren. Zover moet het hier vanzelf niet komen. Wij mogen in alle vrijheid van onze taalrijkdom genieten. En zoals ik zei, er is al een prot geschreven in het Beelds, maar nog nooit eerder een roman. Dat het Beelds daar nou een roman, dat er in het Beelds nou een roman is, maakt het Beelds ook meteen, wat mij aangaat, een stuk rieker. Het is de eerste Beeldse roman ooit. En laten we hopen dat het er niet bij blijft. En dat er nog veel volgers zullen. Het Beelds verdient een literaire traditie. Gerard, jongen, gefeliciteerd met die roman. Dat hij er nou luidt, wordt het ook onze roman. Ik weet dat dat een beetje spannend is, maar dan gaan we hem lezen nog. En beoordelen. Ja. En ik zou ook zeggen hier, Bilkens, gefeliciteerd met deze prachtige stap voor Jimme, taal en cultuur. Blauw van dagen, grijs van onrust. Geniet ervan. Dankjewel. Je hebt van die mensen, daar wordt over praat. De verhalen groeien, ze gaan over straat. Zo ook in mijn dorp, daar woonde alle raad. Een vrouw heel alleenig met de naam Zwarte aan. De naam Zwarte aan. Als kines nieuwsgierig, streng wij om haar huis. Het hart in de keel, want het waarde niet plus. Een huis achterover. Onder klimop in de klauwen van het verval, het was niet meer als een hok, niet meer als een hok. Zij waren een heks, een feeks, zo wordt het verteld. In die terreur te kom, ja die was toch zijn hel. Stoer tegen je vriendjes, ja ik ben de geweest. Met gevaar voor mijn leven in de buurt van die geest, de buurt van die geest. Maar wie is er bang geweest? Wij de buurt, of zij in dat huis, voor wie waar angst nou het meest, vraag ik me nou af. Een schim, een mythe, je zagen haar nooit, en nachts brandde er alleen een peertje aan het koord. Zwart als de nacht, ze waste haar nooit, versmilpt vereenszend van levenslust berooid, van levenslust berooid. Koopavonds na 9 uur, dan sloop ze naar buiten, beschermd door de nacht. Dan mocht zij bij de bakker nog de aan, zodat niet een haar der zag. Zwarte Anne, ze woont in Sint-Jabek, nee niet in Sint-Anne. Zwarte Anne. En al jaren later, wie had dat ooit nog? Toen hij ze naar het bejaardenhuis bracht. Donkere wolken en een deken van lood, daar
het ze bestreden, daar vond ze de dood, daar vond ze de dood. Maar wie is er bang geweest? Wij de buiten, als zij in dat huis, voor wie wat angst nou het meest, vraag ik me nou af. Zwarte handen, ze woont in Sint-Jacob, nee niet in Sint-Anne. Zwarte handen, zwarte handen, ze woont in Sint-Jacob, nee niet in Sint-Anne. Zwarte handen. Dankjewel. Ja, is wat, ja? Ik wou nog graag naar voren vragen, maar hij staat er al klaar. Mijn geliefde broer Johan, die mij aan een cruiseverhoor onderwerp stil, heb ik begrepen. Wij hebben al wel wat een voorgesprek gehad. Matthijs van Nieuwkerk is er niks bij. Een heel 40 jaar voorgesprek. Ja, dat is eigenlijk waar. Dat is allemaal, het culmineert. Het komt er nou allemaal uit. Het komt er allemaal uit. Een soort vesten op het beeld. Ja. En wij nemen de plak. Ja. En ik neem mijn microfoon aan. Ja, is zo Is dat voor ons? Ja. Dat is het idee? Het Hendrik Dels en Hendrik, die ben over de datum zeker, of niet? Is dat puur voor de show? Ryan? Het is een triple ook nog. Wij delen een microfoon. Zal ik hem maar bijhouden? Nee, want ik ben de baas. Oh, Johan is de baas. Ik pak hem eerst. We waren nog 40 jaar. Hallo allemaal. Ik ben Johan de Jong. Ik ben hier vandaag in de hoedanigheid van trots broertje van. Maar Gerard heeft mij ook vroegen om hem wat vragen te stellen. Op een podium, dat wil ik wel doen. Waarom eigenlijk? Ik weet het eigenlijk niet. Waarom? Nou, dan stel je me al 40 jaar vragen, dus dan kun je hier correct het woord op het podium doen. Dat is waar. Ja, zit je alvast proosten? Proost. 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 Misschien denkt je wel, Johan stelt mij vast geen kritische vragen. Maar hoe gaat het eigenlijk? Hoe is het om debuteerd auteur te wezen? Ja, dat best. Ja, dat valt niet tegen. Ja. Hele mooie zaal mensen hier waar ik groot op ben. Ik heb een band met elke een. En ik heb een hele goede overdag. Hoe dit is om te debuteren, dat moet natuurlijk nog blijken. Want wat Jan ook zei, terecht. Boek schrijven, boek bedenken is 1, boek schrijven is een hele lange 2. En eigenlijk krijg ik een hele korte 3, dat elke een wat vindt. Dus, maar dan nou bevalt het best, ja. Dat best al als auteur ongetwijfeld belaagd door pers. Ik heb begrepen dat er in Baskeland iets verschenen is. Morgen kun je maar elkaar voor Omroep Friesland zitten. Hoe laat ook alweer? Dat is tussen 11 en 1, dacht ik. Maar ik vind het vooral wel mooi dat Baskeland noemt. Wij hadden voor overdag een speciale film in de planning. Het is namelijk zo dat het eerste exemplaar moet ik nog uitreiken. Nou, Mirjam heeft 0 exemplaar gekregen. De pers heeft exemplaar 3 tot 5 gekregen, maar ik heb exemplaar 6 heb ik naar Baskeland gestuurd, naar Passaya, het dorpje waar ik 5 jaar geleden woont en werkt heb. Dat heb ik in hart wat stonden en zij hebben daar een speciale
een speciale presentatie in dat dorpje had. Dat hij ze op film zet. De kwaliteit liet wel wat er in zijn ogen, we poetsen we nog even op. Dus ik verspreid het sowieso via social media, maar daar is hij dus ook op een bepaalde manier al symbolisch presenteerd. Ik sta daar in dat vissersdorpje in de bibliotheek naast Victor Hugo. Nou, ik ken naast mindere schrijvers staan. Weer mindere Victors. Ja, weer mindere Victors. Dus ja, maar dat verspreid ik via social media, dat lukte hier vandaag niet. Ik wou het al even noemen. Er binnen van al die paparazzi en pers en groupies die nou achter die aan zitten, die stellen die vragen. In elk geval twee daarvan worden die vrij snel en vaak gesteld. Misschien kunnen we die meteen, want dat willen mensen nou een keer weten. Dus misschien kunnen we die vakken dadelijk even daarmee beginnen. Wees nou dan meteen om welke vragen het gaat. Wat is de eerste vraag? Is het een autobiografisch boek? Wat is het antwoord? Nee. Wat is de tweede vraag? Die weet ik niet. Nee? Komt er ook een Nederlandse vertaling? Oh ja. En dat is nou een lichtelijk irritante vraag. Toelichting graag. Zo doe je nog altijd. Ja. Nou, die vraag heeft mij wel wat stoort inderdaad. Vooral de manier waarop de vraag soms gesteld wordt. Omdat de vraag dan eigenlijk luidde van, komt het boek ook uit in een normale taal? Dat heb ik er wel eens. Wanneer komt die echt uit? Wanneer komt die echt uit? Die spielerij en dat beeld, dat is leuk en zo. Het houdt die jongen van de straat. Maar wanneer gaat hij nou eigenlijk in het Hollands schrijven? Nou, inmiddels, ik bedoel, ik ben een mild persoon, zo kent iedereen maar hier denk ik. Hendrik, ik ben een mild, hè? Ja. Dus ik snap de vraag ook wel. Maar dat het enige irritatie oproept is denk ik ook wel te begrijpen. Even over het beeld. Hoe was het om in het beeld te schrijven? Daar heeft zelfs de Beeldse Post volgeschreven al 20 jaar lang. Daar weet echt wel wat het is om in het beeld te schrijven, maar om een roman te schrijven, dat is toch om met Louis van Gaal te spreken, different cook. Hoe was het voor jou? Had het ook beperkings? Moest het soms in je hoofd vertalen of ging het eigenlijk heel natuurlijk? Hoe was het? Nou, op zich ging het wel vrij natuurlijk. Waar het niet dat het ook verschrikkelijk moeilijk was. Dus natuurlijk, maar ook moeilijk. Ik had nooit gedacht dat schrijven in mijn eigen taal zo lastig wezen zou. Waarom is dat lastig? Nou, ik vond het lastig omdat ik in mijn eigen hoofd ook merkte dat ik soms in een soort Hollandse gedachte zat. Of een soort typisch Hollandse frase die je later niet naar het beeld vertalen. Wat is het ding was niet in het boek zetten hebben kist? Omdat het nou eenmaal alleen maar Hollands in die kop zat? Nou, voornamelijk is dat toch gewoon wel, dat zeg ik heel eerlijk zeggen, had het wat abstracter worden, wat oeverloos geschreven, kan ik ook wel zeggen. En dat is in het Hollands, en dan moet je dat dus ook niet gebruiken. En het beeld is in die zin heel fijn en een eerlijke taal, waar minder gezwets in heeft. Toch ben ik niet wars van enige pretentie, wil ik ook enige pretentie wel in het boek hebben. Daar zat ik soms wel wat met om te stoeien, ja. Om dat in goed beeld te verpakken. Ik heb in het boek geen gezwets aantroffen, dus daar wil ik wel. Nee, nou, dat wil ik toch zoiets hebben. Ik weet dat er in elk geval ergens in een prullenbak op de wereld een half boek ongeveer van die Lloyd. Ergens in die 20er jaren schreven. Dat is verdwenen in de prullenbak. Dat was niet in het beeld volgens mij. Dat hij langer de ambitie had al om een boek te schrijven. Op een zeker moment is bij die het idee leven gaan van ik schrijf een beeldsboek. Weet je dan nog hoe dat gaan is? Nou, dat er een voortgooid boek is er nog had een boek voortgooid is het er dan nog? Ja. Dat weet je al als filosoof. Ik heb ervoor doorgeleerd en het antwoord is, dat weten we niet. Dat weet mij ook zo'n studie. Wat een heerlijke studie, filosofie. Cruise je gewoon doorheen. Mij hier, bij mij als debutant, mij interviewen gewoon, heeft het gewoon allemaal voorgenomen. Wat was de vraag? Laat ik hem anders formuleren. Waarom was het eigenlijk voor jou belangrijk om een beeldse roman te schrijven? Nou, dit verhaal had ik niet in een andere taal schrijven kennen. Dus ik kreeg wel het idee voor dit verhaal en ik had het niet in het Hollands schrijven kennen. Maar dat, mijn eerste boek in het beeld wezen,
moest, dat was mij wel vrij gauw duidelijk, ja. Ja, ook voor Baskeland al wel. Het idee, in Baskeland heeft het vuurtje wel heel aanstoken, maar het idee van het boek is daarna wel heel bot veranderd. Dus het is wel een heel ander boek dan ik eerst van plan was. Ja. Beeld dat stroomde de adem, dus dat doe ik wel. Wou ik het meteen over hebben, een beetje over de inhoud. Je moet je in dienst zorgen te maken over spoilers. Ik vroeg me nog af, wat is het beeld voor spoilers? Verklappers? Bedorvers? Feestje-uitmakers? Je moet je daar geen zorgen over te maken, omdat ik het boek ook niet uit heb. Ik heb een vroege versie gelezen en toen bestond het in het nog niet. Dus voor mij is dat wel prettig, want ik kan het niet per ongeluk verklappen. Maar het is wel zo dat ik weet dat het boek wat er nou looit, dat was niet het boek wat het eerst voor ogen had. En ik denk ook dat misschien wist er wat over vertellen, maar ik weet ook dat het veranderde voor die doest in Baskeland wees bist. Daar was nou writer in residence. Ik weet niet wat dat in beeld is. Ik dacht in residentie, ja. Ik dacht aan schrijver in een huisje, maar dat is iets heel anders. Schrijver in residentie is beter. Wat veranderde er in Baskeland en wat het Baskeland en ook het verhaal van het boek bracht? Pak nou de microfoon maar even, want nou verwacht ik een hele diepgaand antwoord. Ja, ik had in het voorgesprek ook zo dat ik wil legio vragen, waarschijnlijk met geen commentaar antwoorden zou, gewoon een soort gremietigers of boosheid of zo. Maar het is toch weer leuk en aardig. Nou ja, wat het veranderd is, weet ik niet zozeer. Dat is een vrij organisch proces. Alleen, ik ben in Baskeland wel een beetje met het literaire aspect in een minderheidstaal. Dat ja, die Bas kan weten als geen ander hoe dat moet. En dat heeft mij wel heel erg aanstoken. Dus dat wou ik wel doen. Het is een initiële idee voor een beeldsboek, waar ook een boek over de beeldsbeweging, en dan wordt het mij allemaal te meta. Een beeldsboek over de opkomst van de beeldsbeweging, beeld. Maar wat te. En ik vind dat een boek, en ik vind ook dat mijn boek, ik hoop dat mijn boek, ook gewoon op hemzelf staan kan als een verhaal. Het is geweldig dat het de eerste beeldse roman is, maar het belangrijkste is dat mensen het een mooi verhaal vinden. Ja. De Basken hebben een heel eigen verhaal met een heel eigen minderheidstaal. En er is vanzelf iets van te leren, maar het gaat ook mank om te zeggen dat er een hele makkelijke vergelijking is, want het is een totaal ander gebied, een totaal andere geschiedenis. Wat heeft jou daar u oppikt voor die verhouding tot het beeld en voor dat boek? Nou, het is inderdaad een hele andere geschiedenis, tuurlijk. Maar ik heb er gewoon ook heel veel ingrediënten uitgehaald. Hè. Dus we hebben die formale tijden, is het autobiografisch vraag gehad? Nou, nee, maar dat laat onverlet dat er heel veel van mijzelf in het boek zit. En ik denk dat op bewuste en onbewuste manier uit Baskeland wel echt dat boek infietst is. Had ik het nou in de gaten had, altijd of niet. Ja. Het idee van een boek over meerdere generaties, beeldse beweging, dat wordt op een gegeven moment wat anders. Volgens mij is dat mij zijn ook het idee van een boek over een man in twee werelden. En die man is Siert, dat is die hoofdpersoon. Siert is een succesvol schilder die beroemd is om zijn beeldse landschappen. En hij wordt daar ook om prezen. Maar dat hij daarvoor prezen wordt, dat hij gelijkgesteld wordt met die beeldse landschappen die hij schildert, dat is ook moeilijk voor Siert. Het viel mij op in het boek Gries van Onrust. Als je het begint te lezen, dan krijg je het idee, ja, Siert die is nooit waar hij wezen moet. Siert voelt hem nergens thuis, liefde het. Of worstelt heel erg met die vraag van, waar ben ik nou thuis? Heeft u nog een vraag? Siert zit vol met onrust. Mijn vraag is eigenlijk, wat is Siert zijn probleem eigenlijk? Ja, dat is een hele goede vraag. Want dat is alle vraag wat mijn probleem is, of niet? Nou, zou ik dan het niet autobiografisch? Ja, maar Siert, ik is dat inderdaad een existentiële crisis noemen. Al weet ik denk ik niet dat een beeld dat gauw zo zeggen zou. Maar hij is natuurlijk niet happy meer. Ik bedoel, tot zover is het oud lezen, hij is wees dat wel. En hij is het in niet lezen. Maar dat wees. En waarom is hij niet happy?
hij worstelt inderdaad wel met die vraag van, hij wordt op het schild gehezen als een held van het beeldse, van hoe hij de landschappen die hij schildert. Alleen hij begint hem, dat leidt op tot een soort eendimensionale weergave van hemzelf, waar hij zich niet meer lekker bij voelt. Dus ik ben meer dan alleen die klote schilderijtjes. Hij voelt hem als een vlinder aan een muur pint. En daar begint zijn zoektocht eigenlijk met, dat hij denkt van, ik moet misschien wel weg van het land wat mij alles gegeven heeft. Ik moet misschien wel weg van de mensen die mij dierbaar zijn. Ja, dat is het begin van de zoektocht. Ja. Ik heb van een assistent horen gekregen dat we een paar minuten hebben. In mijn oortje. Goed. Dus het gaat ook om iemand die een soort van vastzit in zijn oude leven. En die wat nijs deur maken moet. En dat vastzitten en dat nijs deur maken, dat heeft veel met het beeld te maken. En met het wezen van een beelder en wat het betekent om een beelder te wezen. Voor die hoofdpersoon in elk geval. Heeft hij iets, heeft hij iets verrast door het boek te schrijven of heeft hij iets leerd daarover? Nee. Zeer voorspelbaar. Nee. Ja, ik heb een heel soort, ik heb een heel soort leer tijdens het schrijven van het boek. En vooral ook over mezelf. Kijk, ik denk ook dat dus ben ook mensen die zich die vragen helemaal niet stellen. Er mensen die zeggen, waarom zou ze die vraag überhaupt stellen? Maar die identiteitsvraag, die volgens mij in alle kleuren en op alle niveaus ook behoorlijk actueel is. In globalisering versus het hyperlokale opzoeken van gemeenschappen. Die is heel actueel en als die vraag daar eenmaal plaagt, dan denk ik dat er wel, dat er een antwoord op probeert te vinden. En dat is denk ik wat hij doet. Hij probeert een antwoord op een hele lastige vraag te vinden. En dat is een zoektocht die ik gebruiken kon om dit boek te schrijven. Als het maan, dan stel ik nog één vraag. De 20-jarige Gerard, zoals ik hem die herinner, die zat Rimbaud te lezen en zat op de school voor journalistiek in Zwolle en was waarschijnlijk bezig met ambities die niet op het beeld lagen. En op de school voor journalistiek word je volgens mij ook niet opgeleid tot beeldse journalist. Maar voor iets heel anders. Dus waarschijnlijk het doen ook het beeld aanvoelt als misschien wel klein of misschien niet waar die grote dromen lagen. En ik denk dat dat helemaal veranderd is. En ik denk ook dat op de een of andere manier het werken in het beeld, het schrijven in het beeld, dat dat helemaal omarmd heeft. Kun je iets zeggen over waar of hoe dat gebeurd is? Nou, ik denk dat dat wel klopt op een school voor journalistiek. We hebben een hele mooie passie vandaag waarvan aanwezig is. Die zou ik bijna zeggen, ondanks de school voor journalistiek toch heel goed terechtkomen ben. Waaronder ik zelf. Ik ben even die vraag kwijt. Ik leid mezelf al. Ooit voelde het beeld misschien wel klein aan. Ja, dat is ook zo. Maar ik denk dat dat ook heel gezond is. Dat als 20 bent, dat Rimbaud lezen gaat en dat is de droomst van de grote wereld. En dat is voor de groene schrijver wist of zo. En in mijn geval ben ik op een heel vrij bruske manier op Spaken overleed. Toen kwam ik ook voor de vraag, ga ik voor de Beeldse Post werken? Ja of nee? En daar heb ik toen ook vrij spontaan ja op zo. Dus toen kantelde dat ineens. Ja, dat is het paard in mijn leven geweest. Maar ik heb het inderdaad, daarna heb ik het kleine, het kleine noemen maar, want ik vind het beeld ook gewoon niet het kleine, maar het grote. Maar dat heb ik wel omarmd, absoluut. Ja. Dat idee heb ik ook. En ik denk dat die hoofdpersoon, ik weet niet hoe het met hem inderdaad, maar nee, natuurlijk niet. We weten wel hoeveel dat is. Ik heb dingen te doen. Maar de hoofdpersoon in die boek lijkt continu vervreemd te wezen. Moet een oplossing verzinnen voor een leven wat niet meer van hem is. Maar ik vind van die keer dat met het schrijven van dit boek, alles komt samen. De best helemaal op die plek. Ik vind het geweldig. Ik ben een heel trots broertje, dat zei ik al.
Ik zal het nog uitbreider tegen die zeggen, maar dat doe ik achter gesloten deuren. Voor nu zeg ik dankjewel voor het gesprek en heel erg gefeliciteerd. Dankjewel, broer. Even zien, en als Jan nou het podium weer bestijgt, dan zie ik dan wel echt dood wel weer van Jan. Soms er wel omheen hebben. De zwaluwtjes zingen, een zwoele zuiderbries, doet me denken aan mijn mooiste, die ik achterliet in stiers, achterliet in stiers. Magnolia, mijn liefste, dat drieft me aan de rand. Ken ik weer naar die toe, dat is het beste dat ik had. Het beste dat ik had. Dat fluister zachtjes op een wien, hoort ze met mijn oor. Ik kom weer naar die toe, is niet gehoord, is niet gehoord. Magnolia, mijn liefste, dat drieft me aan de rand. Ken ik weer naar die toe, dat is het beste dat ik had. Het beste dat ik had, dat is het beste dat ik had. Het beste dat ik had. Hoe laat gaat de bus naar Stiers? Ik zal me eerst even van meneer eerbiedwaardige uitgever richten. Dus Eddie, hoeveel dagen zorg je dat waren? 12 Ja, maar daar klopt helemaal niks van. Ik denk als we in natellen gaan, misschien voelde het soms wel als waren het 12.000 dagen. Maar als er nou op bron komt, is het toch een soort flits en eeuwigheid geweest. Hè? Dan hoef je het er ook niet meer over te hebben, maar een beetje flauw. Hè? Goed.
bedoel, Gay daar een bestseller en hij is zo'n praat. Je schreef nooit het boek dat je schrijven wilde. Dat zei je tegen mij, toen ik nog vroeg in het schrijfproces van het boek zat. Ik zat een week alleen in een huisje, in een bos, enkel om te schrijven en kon ondanks de rust mijn paard het boek in niet goed vinden. Had ik wel genoeg te vertellen? Waar het wel goed genoeg? Maar ook niet veel te veel in één keer. Moest ik het credo van ons lieve Mim, die er niet meer is, meer aanhangen. Keep it simple. Had ik het echt simpel houden had, dan was het boek er helemaal niet geweest, denk ik. Ik wil de eerste Beeldse roman schrijven. Ons taal is het werkbliksem, riep ik vol bravoure in 2017, toen ik in Baskeland zat om te schrijven. Baskeland betoverde mij en ontstak een vlammetje dat nog hield brandt. Be careful what you wish for, zei de Baskische schrijver en journalist Inigo Astiz tegen mij. Voordat ze het weest, helpt ze met die boek de nieuwe literaire traditie de lied weer omzeilen. Hoe kleiner de taal, hoe meer mensen er wat van vinden. Hij heeft gelijk. 18 miljoen Nederlanders die lezen wat, halen de schouders op en gaan vervolgens deur met wat ze deden. Maar 6000 beeldlezers, bonden door hun taal, die lezen wat en die laten niet los omdat het ook hun taal is. Met recht. 6000 Don Quixotes. Het beeld is, dat mag duidelijk wezen, een kwetsbare taal. Als je dan wil uithalen, dan moet het goed. En ik kan hem zeggen, het wordt al even gememoreerd, het schrijven in het beeld heeft mij nederig gemaakt. Ik meen dat ik dus aardig wat beeldschrijven ken, maar aardig beeldschrijven is niet genoeg. Maar het onverbiddelijk zwart op wit tussen de kasten komt te staan. Ik geloof dat Leendert Verwerda, achterin. Ik geloof dat Leendert Verwerda het boek al 10 keer helemaal lezen heeft. Van voor naar achter en aansom. Met de precisie van een chirurg, maar de compassie van een verpleegster, heeft hij de fouten eruit haalt en verbeteringsaandroegen. Dat het de patiënt erin sleept. Leendert, mag ze bedankt. En ik heb met het schrijven ompakt, met wisselt. Ik heb het vervloekt. En dat betekent eigenlijk, dat je een boek schrijft, dat je met jezelf ompakken. Dat je met jezelf wisselen en jezelf vervloeken. Maar het is lieke goed fantastisch geweest en ik had het niet missen willen. Al was het een hele huister, vooral aan het eind. Ik had erin omzetten te fikken en te plakken en als een tornado de laatste hoofdstuk nog geschreven. En toen moest ik het inleveren, nog niet eens op het moment dat ik dacht van het is 100% klaar. Maar al omdat uitgever Eddie nou echt die tekst hebben moest. Eddie kameraad, het is een wilde rit geweest. Zonder die engelen geduld en aanstekelijk enthousiasme hadden wij hier niet staan vandaag. En nou weet hoeveel dat voor mij betekent. Bist 100% tevreden? Vroeg Eddie. Toen ik het boek inleverd had. Nee, zei ik. Maar ik ben er al zo wees met. Is dat zenuwachtig Hendrik? Want ik heb hij nog niet bedankt. Hè? Dat gaat het niet gebeuren hoor. Nee. Er zit er ook een hankje. Ja, dat dacht ik al. Ik moet er even bij blijven. Je schreef nooit het boek dat je schrijven wilde. Het was mijn broer Johan die dat tegen mij zei. Toen ik hem vanuit het huisje in de bossen weer eens belde om die frustratie te uiten. Dat het in mijn ogen niet hard genoeg ging, niet goed genoeg was. Johan kon erover met praten. Hij had een paar boeken over metafysische filosofie geschreven die ons allegaar veer boven de pet gaan. Maar het proces is hetzelfde. Je zult er met jezelf uitkomen moeten om wat fatsoenlijks op papier te krijgen. Er met jezelf uitkomen, ik geloof dat dat het belangrijkste is dat je een boek schrijft. Lukt dat, dan schrijf je inderdaad niet het boek dat je dacht om te schrijven, dan wordt het alleen maar beter. De ruimte die ik nodig had om een boek te schrijven, moest ik maken. Ruimte maken kan alleen als je iets belangrijks genoeg vindt om het in te ruimen. Dat moest er altijd naast. Tijdens verdrietige tijden, bij het versturmen van ons mem. Tijdens een roerige tijden, zoals het stappen van de Beeldse Post. Maar juist ook tijdens mooie tijden. Tijden waarin ik het liefst bij mijn mooiste Miriam bleven was, maar de dos tussenuit kniepen moest om te schrijven. Ik heb die ruimte genomen en dat kon enkel omdat stond die ruimte royaal en met liefde gaafst. Een boek schrijven is een solitair gebeuren en dus doe je het niet alleen.
Als ik zie naar elke een hier vandaag aanwezig om mij heen, die mij hierin steunt, vind ik het ongelooflijk dat je hem allegaar op je eigen manier hierbij betrokken bent. Dat je het dan zelf weet of niet. Om te sparren, zoals met Johan en met Hendrik, kameraad. En dat was nog even, hè? Hey, dat doe je goed, hè? Ze brood zijn een mansiemos geweest. Het is een eindeloze sessie vol maal praten in Wouters. Maar als je maar lang genoeg maal praten, dan kom je uiteindelijk wel tot elkaar. En het is fantastisch dat jullie vandaag alle gaat binnen. Met een ander vormen jullie voor mij een vangnet, een stille steun. En een part van Jim is ook een levend liedje naar Rosmin toe, die verspietig nog niet meer bij is en het boek niet lezen kan. Dan ga ik toch nog even op de existentiële toer, Johan, dan krijg ik over halen. Past dat een beeld wel of niet? Doe het al. Ik geloof niet dat het leven zin heeft. Ik geloof niet in de eeuwigheid. En ik haal oprecht troost uit het feit dat mijn boek en inspanningen ooit vergeten binnen. Zo moet het ook wezen. Mijn boek hoeft niet over 2 maanden al vergeten te wezen. Dat wil ik je wel even metgeven, denk daar even om. Maar over 200 jaar, helemaal prima. Dat maakt het nou des te belangrijker, dat maakt het nou des te mooier. Ik kan naar eer en geweten zeggen dat ik dit boek voor mezelf geschreven heb, maar ook voor dat mooie beeld dat mij door de aderen stroomt, door Pake Gerrit en Beppe Wieke, door Hoyt en Mem, door de meesten van nou, door Jim Allegaar. Ik had het ook niet in een andere taal schrijven kunnen. En dan maak ik hier vandaag, Blauw vandaag, Gries van Onrust, roman, Gerard Marcel de Jong presenteren. Een boek dat ook nog eens fantastisch vormgegeven is door Monique Vogelsang, die er vandaag helaas niet bij wezen kon. Ik hoop dat je hem ervan genieten zult. Dat is het enige dat telt voor mij. Vandaag geen Gries van Onrust. Vandaag is de lucht enkel blauw vandaag. Dankjewel. Ik wil nog even melden, ik heb een playlist, of in Goed Beeld heb ik een oorspeellist gemaakt bij het boek. De link daarna staat op de flyer die bij het boek zit, dat je hem daarnaast kan aanschaffen. Op de playlist staan versies die in het boek genoemd worden, dat binnen nogal wat. Zeker ook Baskische versies, om je daar kennis met maken te laten. En muziek die voor mij persoonlijk, op wat voor manier dan ook, je het nou weet of niet, linkt is aan het boek en het schrijfproces. Het is een aardig ietsje. Maar voor wie nieuwsgierig is, doen we daar een voordeel met. Het staat op de flyer. Zoals ik al memoreerde, dat is dat Baskeland het tweede exemplaar kregen heeft. De recensenten hebben een nusje gekregen, meer met het 0 exemplaar kregen. Maar er is maar 1 eerste exemplaar en dat is deze. Daar lag al beslag op, nog voordat ik ook maar een letter papier had. Ik denk dat er bij mijn geboorte eigenlijk al beslag op lag. Die kan ik enkel uitreiken aan ons huid Dirk de Jong. Dus Padrito, wil hij even naar voren komen? Dan maak je me keil. Ik maak huid keil. Ja, dat had je me niet verteld. Nee. Nou. Verbaast dat? Ja. Ja, dat verbaast me, ja. Ik wil met alle liefde, wil ik huid inderdaad. Ik vind het wel mooi. Ja, dat maakt van nu gaan. Maar is hij hier alleen voor de gratis drank? Ja. Nou, ja. Zou ik ook begrijpen. Het is wel leuk dat we erbij komen. Ja, dat is ik wil heute graag het eerste exemplaar uitreiken. Dan hoeven niet zoveel woorden aan te worden. Ik weet niet dat heute Fidel Castro lengteachtige speech voorbereid heeft. Nou, ik heb het niet voorbereid, maar ik ken het wel. Hè? Ik heb nou, dan mag het, hè? Dan mag het. Ja, nee, maar... Maar ik krijg van mij het eerste exemplaar. Bedankt voor dat. Nou, zoals dat zo is, zoals dat zo is, ik heb niks voorbereid. Ik ben wel geweldig blij, nou, als eerste dat het boek er eindelijk is. Want dan heeft het paard naar Eijhorst regelmatig warm houden. Om daar een huisje te huren en dan met het boek aan de gang. En dan kwam ze weer om op de krant en dan zei ik van nou, hoe vind je best?
Ja, best hij klaar? Ja, nee, het dong wel aardig. En andere dagen dan komt het weer niet. Maar het is al echt al waar. En ik denk dat ik ermee begonnen ben, die 1247 dagen geleden, die Eddie van der Noordkerk noemde. Ja. Maar prachtig dat het er nou is. Het ziet er geweldig uit. Hardkaft. Super. Gefeliciteerd. Bedankt. En ik denk, was al zoals iedereen die vindt er aan zo wat van. Maar die eerste geluiden ben geweldig. Mooi. Bedankt joh. Bedankt. Dankjewel. Dit nummer sluit er mooi aan bij het thema van het boek. Het gaat ook over het beeld en dat je vertrekken willen, maar ook weer weer omkomen. Zo gaat dat. De Zoute Zee prikkelt op het tong. Met de kop in een wien op het dik, dan verneem je de kracht van de natuur. Weer barsten, die wil niet omliep. Dat heb je het won, zo'n 500 jaar bruiken wij nou het land van de zee. Met de berg op de schouders en een schop in de hand, misschien waar ik de raas wel niet wees. En in de mooie had het urenluur zingt en de grutto's keert door de lucht. En de boer schreppen de poters in de grond, er komt regen, zo gaat het gerucht. En de eerste sneegraas die gaat onder het mes even drogen en dan hiet het hooi. Het beeld, wat hou ik van die op het beeld, waar is het als mooi. Van oost naar west, geen plakje te vinden, zo mooi, zo uniek als het beeld. Ja, ik heb het altijd weten, het is de taal dat maakt het verschil. Ons taal, de ziel van het beeld. Vroeger is het jaar, dan kwam er een trein, dan zaten we thuis voor het ruit. Dan zag je in de veert al de rookwolken boven de Erpeloortse neer. En later elastiekjes zoeken in het ijs, dat looide aan de kant van het spoor. En fikkie stoken op een zwarte reet, en dan kreeg je weer een veeg om het oor. Van oost naar west, geen plakje te vinden, zo mooi, zo uniek als het beeld. Ja, ik heb het altijd weten, het is de taal dat maakt het verschil. Ons taal, de ziel van het beeld. Maar dan krijg je de leeftijd, dan moet je eruit. Met die taal bereik je dus niks. Dan moet je naar het westen of het buitenland toe, omdat het er beter is. Ja, alles is dan niks, en niks dat is alles teugen de raadster, de wasteugen in. Maar dat hoort erbij, het vormt je leven, het geeft je levenszin. Maar dan word je ouder, komen de roots naar boven in bloed. Dan trek je weer om naar waar het leven begon, naar het plakje dat je innerlijk beroert. Van oost naar west, geen plakje te vinden, zo mooi, zo uniek als het beeld. Ja, ik heb het altijd weten, het is de taal dat maakt het verschil. Van oost naar west, geen plakje te vinden, zo mooi, zo uniek als het beeld. Ja, ik heb het altijd
verloren. En ook al leef je ontveren, zoiets kom je weer om. Omdat het trekt, omdat het je raakt. Want één ding is zeker, één ding is wis. Dat de zon in de Westhoek ondergaat. Gerard, van harte gefeliciteerd met een boek. Dankjewel Jan, prachtige versjes. Dat ken ik alleen maar in beeld. Ik denk net als het ook goed Nederlandse versjes jongen kent. Is het wel eens bezocht? Dat weet ik niet. Huh? Nou, ik zou zeggen van net wel. Gerard, het is hartstikke mooi dat ik hier tol van 46 dagen na je huis begin. Het slot wordt horen mij. Dit weer uit naam van Gerard. Tegen dank dat je al hier binnen. Stellen wij erg op prijs. Het formele deel is Aron. Je hebt muntjes gekregen als het goed is. En daar kan je een drankje mee oorschaffen. Ze komen net los. Je mag zelf even naar de bar daarin. Nou, het is net 4, dus ik doe het voor de beweging. Het is nou... Hoeveel muntjes in het boek? Nou, ik heb een heel soort muntjes, maar daar waarschijnlijk in. Of niet? Ja, dat denk ik nog. 12. Het is nog 20 goed rijden. Je krijgt straks even een lekkere hapje ertussen terug. Een flauw beat op zijn Friesk. We maken ongeveer 4 woorden de zeel ontrom je. Dus ik zou zeggen van geniet er nog even van en schaf een boek aan en dank u wel.